Hallo en welkom bij de spelletech van Scream the Game. In Scream the Game gaan we Ghostface trachten te ontlopen in Woodsboro en het trachten er levend vanaf te brengen. We plaatsen het locatiebord in het midden van de tafel waar iedereen er goed bij kan en dat zichtbaar is voor iedereen. De Scream cards die worden geschud. Van de scènekaarten worden er een aantal kaarten verwijderd in functie van het spelersaantal. Speel je bijvoorbeeld met minder dan 6 personen, dan gaat deze kaart er al uit en deze ook, enzovoort en zo verder, tot wanneer we onze scènekaarten hier klaar hebben liggen. De stapel wordt nog eens geschud en elke speler die ontvangt een scènekaart die we op dit ogenblik nog gedekt laten liggen. De scènekaarten die leggen we dan in de buurt van het locatiebord en bereikbaar voor iedereen. Iedere speler krijgt ook 3 screamkaarten, waar hij dus wel mag naar kijken. De Ghostface Mini die plaatsen we naast het locatiebord. Die kan op een locatie komen of die kan ook voor een speler komen te staan gedurende het spel. Een eerste speler wordt gekozen en die krijgt deze First Player marker en die zet hem dan bij hem in de buurt. En als laatste stap van de voorbereiding moeten we ook de Scream app downloaden. Wanneer we die hebben gedownload, duwen we op New Game, hebben we een aantal spelers, dus bijvoorbeeld speler A, die in het rood is, dan speler B, die in het groen is, en speler C, die in het roze is. Het minimum spelersaantal is ook 3, dus van 3 tot 8 spelers. Als we dat allemaal ingesteld hebben, dan gaan we op het pijltje duwen. We kiezen of we voor moderate of strong language kiezen. Eerlijk gezegd hebben we weinig verschil ondervonden. Dan hebben we nog normal mode of hard mode. In normal mode, ja, dat is de gewone aanbevolen moeilijkheidsgraad. In hard mode zal Ghostface net iets meer beginnen bellen. Wanneer we hiermee akkoord zijn, drukken we op play. We moeten dit nog allemaal even afvinken en dan kunnen we het spel beginnen. Wanneer we op begin gaan duwen, worden alle scènekaarten ook omgedraaid en zien we welke voorwerpen we nodig hebben om onze scène te vervolledigen of te volbrengen. Dus begin en dan begint het spel eigenlijk. De actieve speler die heeft keuze uit 3 verschillende acties. Die kan een kaart nemen van de screamstapel en zet die erbij. Een andere actie is dat hij ruilt met een andere speler. Ik zie bijvoorbeeld dat mijn speler hier aan de linkerkant popcorn nodig heeft. Ik schuif dat door. En vanaf het ogenblik dat Ghostface belt, laten we nog even deze afwerken. Vanaf het moment dat Ghostface belt, stopt het spel en we nemen op. En dan zegt hij dingen. I'm gonna throw a party you won't forget. Dus hij gaat een feestje geven blijkbaar. Heb je het niet goed gehoord, kan je nog altijd op repeat I'm duwen. afraid you're not safe at the Mocker House. Dus hij komt in de I'm gonna Mocker throw a House. party you won't forget. Dus iedereen die in de Mocker House zit, dus inclusief ikzelf, die loopt gevaar. Nu, niet ongelooflijk veel gevaar. Hij zal straks om een voorwerp vragen. Heb ik het voorwerp niet, dan moet ik mijn hand volledig afleggen. Dus op een aflegstapel. En heb ik het voorwerp wel, dan leg ik gewoon dat voorwerp af. Wat kan de actieve speler nog doen? Dus die kan een kaart nemen, die kan ruilen met een andere speler of die kan zijn scène vervolledigen. Om die scène te vervolledigen moet je gewoon het aantal voorwerpen en dezelfde voorwerpen in handen hebben. Ziezo. Deze komen dan op de aflegstapel terecht. Deze scènekaart gaat dan op de aflegstapel voor de scènekaarten en er wordt een nieuwe scènekaart getrokken en die wordt voor de speler gelegd. Natuurlijk ga je nog even verder gaan. Dus zoals je ziet, als de scènes compleet zijn, kan ik hierop duwen en dan eindigt ook het spel. Wanneer een speler erin slaagt om zijn scène te vervolledigen en hij kan geen scène meer trekken. Are you afraid? If you're at the Mocker House, show me blood, and maybe I won't crash the party. Er staat ook op wat er gebeurt, dus blood moet ik afleggen of discard my hand. Ik heb nog maar 1 kaart, die moet deze dan afleggen en dan gaat het spelletje gewoon verder. En we volgen eigenlijk altijd de app en we zien wat er gebeurt. Soms zal die komen voor een
persoon bijvoorbeeld voor mij. En dan moet ik 3 specifieke voorwerpen afleggen, anders ben ik dood. En als er 1 speler sterft, dan verliezen alle spelers onmiddellijk het spel. Het spel win je als je alle scènekaarten kunt uitspelen. Dus als een speler een scène vervolledigt en hij kan geen scènekaart meer trekken, dan doet hij toch nog mee om de anderen te helpen hun scène te vervolledigen. Ik ga deze app nu even afzetten. Ziezo, dit was onze speluitleg van Scream the Game. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Bedankt om te kijken.